Hallo allemaal, op donderdag 5 oktober was de klauwbekapper van Abiozer. Alle melkkoeien gingen door de klauwbekapbox heen. En dan worden de poten één voor één opgebeurd. En dan snijden ze eerst met de mes iets warm in de klauw. En dan met de slijptol eroverheen mooi vlak snijden. Ik drijf één voor één de koeien naar die kant toe, zodat ze in de klauwbekapbox komen. En dit is nodig, want het is belangrijk dat de koeien goed op de klauwen staan. Als er problemen met de klauwen zijn, dan gaan de koeien mank lopen. En daarom laat ik elk jaar de klauwbekappen komen. En kijk, deze koe die had wat problemen en die krijgt een blokje ondergelijmd, zodat de pijnlijke kant van de klauw niet belast wordt. En de klauwbekapper kon aan de klauwen zien welke koeien er al last van blauwtong gehad hadden. Dan was er bevangenheid in de klauw en dan zag je wat van die blauwe vlekken. Dit is best zwaar werk om te doen en daarom is het ook belangrijk dat zo'n klauwbekapper een goede klauwbekapbox heeft die van alle gemakken voorzien zijn. En ook de veiligheid is belangrijk, want zo'n koe die mag niet de ruimte hebben om achteruit te kunnen trappen. En je ziet hier die klauwbekapbox, die staat van de grond af. Steeds als de koe inloopt, gaat hij omhoog, zodat er een goede werkhoogte is. En hier loopt de koe eruit en dan is de kapbox weer gezakt. En de koeien vinden het verder allemaal prima. Ze laten het rustig toe. En zo gaat de ene koe naar de andere koe de klauwbekapbox in. En als we halverwege zijn, dan nemen we tijd om koffie te drinken. Dat doen we op de voorgang. Hoeft de werkkleding niet uit. Dan kunnen we na die tijd zo weer verder. En dan hier s'avonds onder het melken. Hier zie je een koe die heeft een tapeje eromheen. Er zat wat martellaro, er is een zalfje op gedaan. Tapeje eromheen, zodat er geen vuil bij komt. Hier een koe met een klosje, zo'n blokje. Dan zie je heel goed hoe de pijnlijke kant niet belast wordt. De koe heeft de blauwe streep, die heeft blauwtong gehad. Hier nog weer een tapeje en iets verderop zien we nog weer een blokje. Dit is de laatste ronde van het melken en in de laatste ronde komen altijd de koeien die het moeilijkst lopen. En daarom is het zo belangrijk dat de klauwen regelmatig bekapt worden.